dat is niet helemaal toevallig, denk ik, want... Kijk wat leuk. Een Schmid. Zul je dat de naam zien? Ja, Louis. Oh. Ja. Dan moet ik... Nooit weg. Ik moet dat zeggen. Oh. Dat is niet direct wat ik verwachtte. Goedemiddag. Hallo. Goedendag. Ziet G. de Smet? Ziet G. de Smet? Oh, dat, kijk. Goeiedag. Goedemiddag. Goedemiddag. Dag meneer Smits. Josep. Ja, dat Christus in die geboortedeur best, hè, jong. Josep, ja. Ken die misschien even uit? Ja. Alles geeft niet. We hebben alles met afstand bediend. Ah, kijk. Ah! Ja. Dat is nog eens een handige schakeleer. Ja, dat is lang Ja. afstand. Ik zocht net al direct de hand met de paraplu uit Ja, de schoorsteen. Ja, Ik hoef niet te vragen wie dat gemaakt heeft, hè. ik zal het niet weten. Ja, ik natuurlijk. Ze zien er niet meer veel. Siersmeden. Nee, Smeden überhaupt. nee, niet heel veel meer. Nee. En wie haalt het hoofd boven water? Probeer het niet te verzoeken. Dus je kent hoe goed water trappelen. Ja, zwemmen ben ik geen hele grote held in. Nee? Ik kan wel gaan zwemmen. Ah. Maar ik ben al in de 70 Echt hoor. en ik werk even wat een beetje. Ja, ik heb het een beetje hobby, nog het oude auto's altijd gehad. Ziet geen 70? Een beetje meer. Oké. Ja, dan maakt me niet, hij me niet voor de gek. Ja, hij is uit de roeder 70, maar hij is het nog niet. Als je boord, denk ik, maar dat zie je ook. Oh, oké. Hè? Maar dus het is eigenlijk ziet je al pensionado. Ja, maar ja, er zijn nog altijd lui, er ligt nog een tekeningsje, er zijn nog altijd lui, die staan er even voor ingeschreven in de Kamer van Koophandel, omdat ik toch zeg van, ja, hoe jij je kind erin, hè. En die gewoon niet dat we die neerzetten. Dus met andere woorden, doet nog wat schat. Hè? En misschien ook wel, ik ken het niet loten. Zoiets. Ja, later wel, maar ik heb het laatste typetje last van mijn rug en toch al 10 jaar. Ik kan het eigenlijk niet laten, want ik moet bezig blijven. Ja. Ja. Ik kan nog niet de hele dag binnen zitten, dat ken ik niet. Hè. En dan denk ik bij een siersmet, voordat ik binnenleep, denk ik van poortjes, hekjes. Hekken, in dat het verleden, soorten- ja, in het Ja. verleden. Maar ik Wat ben- schetst mijn verbazing? Ja, hierboven. En daar boeten, en daar. En daar. Maar ik maak, daar wie zo'n peertselt of ja, zo'n bloemenbak. Ja. En ik maak het van die ijzeren tulpen en bloemen. Bij Marleen Hansen, zet je dat gaat? De kunstenares. Ja, Ja. dat doe ik veel met samen. Ah. Dat was nog steeds aan de Meulen. Ja. Dat is nu kunstroom met Ugent, hè. Dus dat doe ik niet met dit jaar. Maar dat steekt wel nog wat voor mij. Oké. En ja, dan gaan we route maken. Maar dan hebben we het over Gemberg. Dan hebben we het over, of Sint-Odilienberg. hebben we het aan. Sint-Odilienberg, Ja. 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 En dat is in de gemeente Roerdalen en in Wassenberg in Duitsland. Ja, dat is niet opgeruimd. Had me moeten bellen voor te horen. Nee, maar zo moet een smederie zien. Maar Duitsland gaat met vuur smeden? Ja, daar. Ja, nu ligt het. Ja, dat door. Ja, dit vuur, ja, ja. dat zit nog met een hamer. En ja, ik doe het nog geregeld, dus leuk. En Dat is van de pick-up van 1952.
Dat heb ik al verschillende jaren niet staan, maar dat ga ik toch maken. Ik ben gaan bezig trouwens. Oh, dit is voor ikzelf. Voor mijn eigen, joh. Ik ga al niet in auto's, hè. Dat heb ik nooit gedaan. Dus dat is wat hij met wielen stijgt, dat is allemaal van ikzelf. Van mijzelf, ja. Oh, dus die is een Americanofiel bestig. Ja, vroeger had ik Engelse auto's. Ik heb er nog wel in staan ergens, maar ik ben van de Engels afgestapt omdat er toch wel heel veel problemen met zijn. Motorproblemen ook. Nee, maar lekkage en dergelijke allemaal. En, maar dit Amerikaans, zoals maar, dat is een boetestate. Dat is officieel een 6-cilinder, maar die kunnen we niet weer jagen. Deze hier. Dat heb ik met mijn vriend, of ja, de vriend, en een goede vriend van mij klaarmaken. Dat moet eigenlijk goed rijden nog, misschien, maar ik hoop het niet. En de vriend van dich, dat is een beetje de motordeskundige. Ja, een deskundige moet een oldtimers en Amerikaanse automobielen ook. Ja, daar hoor ik al jaren met op. Dus, Maar doorzien ik de bak. ja, daar staat Wat dan de rest van de duidelijk, hè? Daar staat de boete. Dat is gans chassis, binnen klaar, alles. Ja. Ik heb me niet dat rommel doen, want ja, ik heb er niet gedaan. Die staat, dat is de bak. Ik ben de kleur aan het zoeken, waar ik zie. Oh, dan is het aan het proefspuiten. Ja, de kleur ben ik goed aan het zoeken. Ja. Wat ik erop wil hebben. Ik wil dit het hebben wat niet iedereen heeft. Oké. Begrijp ze? Ken ze toch zo lood het? Had ook niet iedereen. Oh ja, maar ja, dat is stand patina zo gezegd. hè. Oh, En dat is de pick-up, dat is de International, doet 52. Ja, ik zoek het daar achter op de Oh ja. op de bak. Oh, heb je dat al gezien? Ja, International in spegelschrift. Ja. Ja, hier. Pas op. Ja, ja. Dus dat hebben we al mooi klaar. Het is helemaal braaf geweest, de cabine. De vorige week nog weer erop gezet. Met de takel. En ik ga net op het ruimen. Dat moet naar voren en dan heb ik de bak slang erop. En dan werd hij heel mooi gespoten. Of ja, probeer ik dan. Ja. Ja. En moet dat dan ook dadelijk echt perfect zien? Nee, bij mij niet. Nee. Nee, want Loes, de auto is meer dan 70 jaar oud. Dat is 72 jaar. En dan moet je een klein deugdje aanzetten. Dus dan ziet je ongeveer even oud. Ik ben er ouder. Ik ben 74 jaar weg. Oké. Maar ik doe nog van alles. Dus dan wanneer gaan die twee oldtimers dan samen op paard, als het goed is? Ik ben zondag nog met de First Aid, ik ben zondag nog naar Valkenswaard geweest. Met een stuk of 10, 12 auto's van hier, van Roerdalen en omstreken. Oké. En ik ga een paar keer per jaar naar Frankrijk, ben ik pas geweest. Dat doen ze het recht reizen. Ik weet niet wat je dat gaat zeggen. Ja, dat is rechtdoor en dan zo Rechtdoor snel en op de mogelijk. baan, ja. En Ja. dat zijn ook een vriend van mij, goede kennissen, en die doen dat. En die hebben me gevraagd met te gaan. Maar ik ben er altijd de kok, dus dat is prachtig. Oh ja, dit zorgt voor de inwendige mens dan? Ja. En wat schaft de pot dan meestal? Ja, ik heb daar een grote barbecue en dergelijke. Dus dan komen die Françaises mooi vroeg met de bakket, hè. Sorry, de Françaises? Ja, wat dacht ze? Franse vrolie? Ah, oui, monsieur. Ah, oui, oui. Ja. En wat komen die brengen, die Franse? Baguette. Ah, de baguette. Ja. Ja, een beetje barbecue moest ook baguetjes zijn, Ja, hè, zeker. met kruie boter. En dat is ook nog een projectje. Ja, dat is een auto, dat heb ik heel vroeger zelf als jong gehad. En deze heb ik, dat kun je uit Californië. Oh. Maar zo'n Fiat heb ik zelf persoonlijk gehad, maar dit is een station. En deze wagen hebben ze maar 2 of 3 jaar gebouwd. Dat heb ik in Californië trouwens. En dat heb ik op de kop getikt, ettelijke jaren geleden. En ik heb gedacht, die wil ik weer hebben. Dat heb ik gans compleet. Maar ik lood hem in de patina. Wie er nu is, die heeft nog een belt, 7 jaar gestangen ergens. En patina, dat betekent dat Wie er is. plaatwerk Ja. goed en zo. Wie er is. Het is heel wie ik kijk. Ik heb alles eruit gehaald, alleen de bekleding wordt mooi gemaakt. En ik heb alles compleet ervan. Dus Eigenlijk moesten dat pleetje er ook op laten zitten. dat hè? blijft er ook bij, ja. Ja, Oh, geweldig. En waar zit die eerste uiteke dan? Zo nee, ongeveer, ik had hè? vroeger een Fiat 600. Een Ja? abbertje van heel vroeger als jonge zijn. Dan heb ik dan een sport gehad, de Fiat Sport. Maar die had ik nog ertussen. Dus ja, deze zorg ik nog niet in Drenthe. Dus dat was 1971 ongeveer had ik zo'n auto. En deze van 1960. Die bouwden ze toen, een jaar of 5, 6. Dat is de Fiat 100, de 2100, 6-cilinder. Zit hier een 6-cilinder? Ja. Hoe?
Maar er komt nu een ander kanon in, die ligt al. Oké, en wat is dat dan? Ja, dat mogen we niet zeggen, dat is een Opel Commodore. En dit komt hierin te Dat liggen? komt hierin te liggen, ja. Dat werd een streetrot. Dus de boete is er gebeurd een ding, maar... Oké. En die komt erin, die ligt klaar, daar heb ik extra voor aangeschaft. En wanneer moet hij op de weg? Maar ik denk het volgend jaar, deze. Oh. Ja, dit hier, die tulpen maak ik wel. Of geregeld nog, nog meer dingen. Groot en klein. Was leuk om even te mogen komen kletsen. Leuk, ja. Ik hoop dat we hem nog een keer riënd Nee. kunnen zien. Want we zeggen altijd tegen elkaar, hè, we zien geen autoprogramma. Nee, Maar nee, het is stiekem toch altijd leuk, want dat blijkt nou wel weer. Iedere auto heeft een verhaal. Ja, dat sowieso.